Welkom beste kijkers bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Het was een heel bijzonder jaar en daar kijken we graag samen op terug. Een indrukwekkend jaar. We hebben heel veel mooie gasten hier mogen ontmoeten in de studio. En het is heel moeilijk om een top 10 dan samen te stellen, want dat is eigenlijk niet te doen, Johan. Het was erg lastig, net als vorig jaar. Zoveel mooie en bijzondere gesprekken, muziekoptredens, soms ontroerend. Soms maakten ze een zware indruk op ons en soms waren ze luchtig en heel erg leuk. En we gaan beginnen met de nummer 10. Johan, wie is dat? Ralf Embrechts kwam bij ons op bezoek in het begin van dit jaar. Hij is de oprichter van Quiet Nederland, want er komt een Quiet community in Nederland om mensen die in stille armoede leven te ondersteunen en te helpen. Even één stapje terug. Heel veel mensen vragen bij Ralf, wat is de definitie van armoede? En dat kun je uitrekenen in geld. En dan kun je tot 2 cent achter de komma uitrekenen, dat is er niet heel goed in. Maar ik zeg altijd, armoede is een tekort aan geld en een tekort aan meedoen. En dat is een fatale combinatie. Was het alleen maar een tekort aan geld, hadden we het veel makkelijker opgelost. Maar mensen willen graag ook meedoen in de samenleving. Een keer naar de schouwburg, een keer naar het voetballen, een keer uit eten, een keer naar een echte kapper. En niet geknipt worden door iemand die het net niet kan. Allemaal dingen. Dus dat meedoen, dat hebben heel veel mensen mij verteld. En eigenlijk zeggen ze een tekort aan geld en een tekort aan meedoen en een abonnement op ellende zie je vaak. Want armoede komt nooit alleen. Nou, toen we dus 11 jaar geleden begonnen, toen zijn we eigenlijk, en dat was het leuke, we zijn ook aan de ondernemers gaan vragen in de stad om mee te doen. En dat gebeurt heel vaak niet. We zijn dus in Tilburg naar iedere kapper, naar ieder restaurant gelopen van zou jij niet geen geld willen geven, maar je talent willen doneren. Nou, een restaurant kan goede tafeltjes dekken, een kapper kan goed knippen, een fietsenmaker kan een fiets maken. En het MKB is daarop aangeslagen. Je komt niet bedelen voor geld, je komt bedelen waar jij goed in bent en jij mag kiezen of je daar 1 keer per week iemand gratis knipt of 1 keer per maand, dat mag jij helemaal zelf kiezen. En dat was echt heel erg nieuw. En dat is nog steeds nieuw, dat die ondernemer, die wil heel graag zijn talent geven. En de voetbalclub bij ons geeft kaartjes, de Schouwburg geeft kaartjes. En ook voorstellingen die voor mij uitverkocht zijn. Nou, dat noemen wij verzachten, dat zijn de geluksmomentjes. Want dan kan opeens een gezin weer een avondje naar de Schouwburg. Dan kan een gezin naar een pretpark. Nou, in Tilburg zitten we met 2 grote pretparken om ons heen. Maar ja, het kost normaal bij een pretpark €25 om binnen te komen. Het kost meestal ook €25 om buiten. Dat is wel ietsje meer, ja. Er zijn er ook nog wel de duurdere. Ja. Maar een van de miljonairs, dat is de eigenaar van de Beekse Bergen, die sponsort ons. En die zegt, luister, jullie krijgen voor al jullie mensen kaartjes. En dan kunnen ze ook eens een keer vriendjes en vriendinnetjes meenemen. Dus dat is het verzachten. Daar los je armoede niet mee op, maar dat til je mensen even mee op. Dan kunnen ze participeren. En de belangrijkste V, dat is, je noemde hem al, die V van versterken. Mensen voelen zich weer gezien, gehoord. En mensen komen bij ons in dat pand, en in iedere stad waar we zitten hebben we zo'n pand, en we noemen dat een pand van vertrouwen. Daar hoef je niks, en dan mag je alles. En dan komen mensen soms schuifelend binnen, ze kennen ons niet, ze hebben ons gehoord, ze hebben ons op tv of dingen gezien. En op een gegeven moment, na een paar weken, heeft de ene koffiekan in de hand, en de andere is daar aan het helpen. Dus op het moment dat je mensen ziet, zien ze jou weer. En ik ga ook heel vaak even langs bij de Quiet Community. Het is voor mij een soort familie. Want armoede en eenzaamheid liggen heel dicht in elkaar. Absoluut. Dus mensen komen weer buiten, wat je zegt, man, participeren weer. En ik zie zo mooie geluksmomentjes komen dat mensen weer groeien. En soms is dat weer naar werk, soms is het naar iets zinvols om dat te doen in een buurt, in een wijk. Dat is niet ons vooropgezette doel. Mensen mogen ook gewoon komen om dat kaartje voor de Schouwburg te halen. Maar de meeste mensen willen van betekenis zijn. En komen er in die pannen nou ook mensen, zou ik maar zeggen, gewone mensen binnen? Ja, als het straks hier is, het is nog niet bekend waar Quiet Roermond landt. Net juist de wereld van mensen die het goed hebben verbinden met mensen die het goed kunnen gebruiken. Daarom vraag ik het ook, van werkt dat ook? Ja, nee, dus zowel die sponsors die aanbiedingen doen, maar we hebben vrijwilligers uit de doelgroep. Mensen in armoede, maar we hebben ook heel veel vrijwilligers. Ik ben ook vrijwilliger bij Quiet. Ik doneer mijn talent dat ik er veel over kan vertellen. En dat ik daar nooit over kan ophouden. Ik hou gewoon de klok in de gaten. Hoor. Ja. Nou ja, ze weten trouwens ook wel wat op mijn grafsteen komt. Eindelijk Quiet. Dus je wordt ook... Nee, maar we zijn een beweging. We zitten in 14 steden. En we hebben overal in iedere stad een wolk aan vrijwilligers. Van mensen die het goed hebben. Die zeggen, hey, ik wil bijdragen. Misschien kun je wel iemand coachen als je accountant bent. Misschien kun je samen met een moeder die in verwachting is samen... Hey, hoe deed jij dat toen je in verwachting was? Nou, zo'n buddies maken. Nou, dat proberen we bij Quiet te matchen. En mensen krijgen dus ook
een keer een kaartje voor de Schouwburg, een keer een kaartje voor een voetbalwedstrijd, een keer voor dat soort dingen. En dat doen we op een hele slimme manier met een app. Nou ja, dat wijst aan. En wij noemen de mensen members. We tillen ze eigenlijk al een beetje op. Je bent lid van ons. Alleen die V van vertrouwen is, wij zullen nooit controleren of mensen aan zijn. Ja, je hebt ook geen toegangseisen zoals bij een voedselbank. Hè? Dan moeten ze toch dat inleveren. Daar is ook iets voor te zeggen. Maar jullie zeggen helemaal niet. Het gaat op basis van vertrouwen. Het is gewoon open voor iedereen. We zien jou als mens. En dat is wat telt. Nou ja, kijk, hè, de voedselbanken, ik ben blij dat ze er zijn. Eigenlijk wil je dat ze er niet zijn. Maar heel veel mensen moeten toch door allerlei controlehoepeltjes springen voor allerlei regelingen. En nou ja, dat merk ik in mijn werk. En toen ik Quiet oprichtte, hebben we met de groep waar we zijn begonnen, hebben we gezegd, we doen één ding niet. We gaan 100% uit van vertrouwen. We vragen naar mensen hun talent. En we vragen, gaan ze liever naar de Schouwburg, gaan ze liever naar de bioscoop of dat soort dingen. En nou ja, het mooie is dat zowel de miljonairs zeggen, hey, je hoeft niet te controleren. En ook ondernemers, ja, die houden ook niet van al die bureaucratie. En mijn mensen vinden het soms vernederend om door die hoepeltjes te springen. Dus ik denk dat wij daar een van de unieke zijn. En ja, je ziet vertrouwen geven en je krijgt vertrouwen terug. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Morenmachines. Morenmachines voor land, tuinbouw en parkonderhoud. Ook voor reparaties, machineonderhoud en occasions. En Oonktime Roermond.